belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Afgelopen zaterdag zijn 2 mannen om het leven gekomen bij een verkeersongeluk op de Schottegatweg Noord. Het betreft een 68-jarige Curaçaoenaar en een 53-jarige man geboren in Haiti. De twee zijn de 16e en 17e verkeersdoden van dit jaar. Bij het ongeluk kwamen ze om het leven nadat een auto met hoge snelheid tegen de pick-up knalde waar de 2 mannen op stonden. Ze werden over de naastgelegen muur heen gesmeten en waren op slag dood. De dader, een 21-jarige Nederlandse man, is kort na het ongeluk aangehouden en werd later op de dag zaterdag vrijgelaten. Dat leverde veel commotie op in de samenleving, maar de officier van justitie heeft laten weten dat er geen reden was om de man langer vast te houden. Nationaliteit of positie in de samenleving heeft geen enkele invloed op het feit of het OM iemand vast wil houden, ja of nee, aldus het Openbaar Ministerie. Volgens het Openbaar Ministerie was er geen reden nog om de man langer vast te houden. Hij moet zich wel beschikbaar houden voor het Openbaar Ministerie. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de cominibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Het Medisch Tuchtcollege op Curaçao heeft bepaald dat een huisarts nalatig is geweest en als gevolg daarvan een 5 weken oude baby 2 jaar geleden op Curaçao is overleden. De ouders hebben 2 jaar lang geprocedeerd. De dokter is niet in beroep gegaan tegen de uitspraak. Volgens het Medisch Tuchtcollege heeft de dokter te weinig gedaan en is duidelijk bewezen dat hij nalatig is geweest. 13 ongedocumenteerden zijn dit weekend opgepakt bij een opslagplaats voor Truckee Pang. Daar was brand ontstaan en toen de brandweer kwam om te blussen, troffen ze de verschillende personen aan. Omdat de 13 personen geen verblijfsvergunning konden overhandigen, zijn ze gearresteerd. Het multidisciplinaire team heeft vrijdag en zaterdag 48 verschillende zaken gecontroleerd, daaronder verschillende uitgaansgelegenheden. Niet overal was alles in orde, zo waren soms de papieren niet in orde of werd er te hard muziek gedraaid. Ook is er gecontroleerd bij een drycleaning die de afwatering niet op orde had. Vissers bij Caracas Bay hebben gisteren gedemonstreerd. Vorige week heeft de overheid nieuwe regels aangegeven nadat ze volgens eigen zeggen hadden overleg met de vissers. Gisteren lieten de vissers weten dat er helemaal geen overleg geweest is met de overheid en dat er sprake is van veel leugens. Ze willen duidelijkheid over de wijze waarop ze hun werk kunnen doen. Nederland moet excuses maken voor de rol die het heeft gespeeld in de slavenhandel. Daarnaast moet er daadwerkelijk een begin worden gemaakt aan het werken aan gelijkwaardige relaties binnen het Koninkrijk. Dat zegt Tweede Kamerlid Sylvana Simons van de partij Bijeen. Ze bezocht onlangs met een groep andere parlementariërs Curaçao en stelt dat ze solidair is met de Curaçaose bevolking die vindt dat Nederland excuses moet aanbieden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.